Go! Go! We zijn wij weer naar uithengend. Ze zijn op met druk bezig het grote kanon te laden. Dan wachten we die nou even aan. Er was zelf wel niet aan te stekken. Nou, ik had vroeger wel in. Dat is een beetje net. Nou, ik krijg goed geel. Laten we het hebben op houden. Dus dat denk ik toch bij jezelf al. Oh, ja, ik get het nou ik al. Nee, eerst hem wel even, denk ik. Ja, ik get het wel. Oeh. Dat blijven gewoon niet. Oeh. Ik zal Wienand even met jasje pakken. Hey, goedemorgen. Morgen. Hey, hoeveel busjes hebben je, Wienand? Ik al 18, dacht ik. Dacht ik ongeveer. Ja. En wat mij opviel, Wienand, is dat er in de hoeken er staat een brandblusser. Maar die kan volgens mij niet meer brandblussen, of wel? Nee, daar zit kabet en water in. En dat komt in die ton. En dan gaat het via die slang gaat het, in de bursten. En dan hoeft geen kabet meer in de bursten. Want daar zit kabet in en dat vergaast. Ik kan nog een vraagje. Vertel. Ja, nou, wie weet al die wel de laatste tijd en mij zit vuurwerk aansteken om jong om 6 uur. Maar het valt kabet er net onder? Nee, je kan het, wat ik begreep, maar kan je daar een vergunning aan vragen. Ja. In dit geval bij de gemeente Dongerdeel. Ja. Ik weet dat toevallig vanuit het dorp waar ik bij kom, van altijd Brudde Oel is of is. En ik had toevallig een van de gemeente hierin, jongen, die toch even controleerd had dat alles wel in water weer. Ja. Dus op die manier had die man toch ontheffing. Nou, en wat denken ze zelf? Zullen dat volhouden of zou dat hoor ik me moeilijk worden? Want je wil wel een man lezen natuurlijk, hè? Ja, dat is zeer wel een goede vraag. Ik zal dan even zien dat ik weer nog een keer te pakken krijg. Want wij ondertussen nog wel richting de bussen daar. Ja, dat zou mooi worden, want ik ben wel eens keerig naar. Ik denk het vraag zijn, ik krijg in de binnen. Ik denk van, nou. Wie nou tonnen je vraag? Ik weet waarom vanuit de studio wij. Hoe just het volgende hier? Is dit eigenlijk nog haalbaar om te regelen van mijn vergunningen en dat soort dingen eigenlijk, hè? Want ik kan net meer even sappen te strijden tegen mijn busje. Nee, nou, maar de vergunningen zijn goed wel knapel. En dan moet even zien dat het kan. En dan krijgt hoeveel meesten er hier komen. Want je moet de bedruppen met de catering die erbij zit. Ja, maar dat wordt machinaal en dan... maar we zien dat het kan. En hoe mooi was dat we wat doorhouden, dan kunnen we dat volgende even broeken. Ja, juist op die manier. En wat ik begreep, je maar je zitten van, vuurwerk maar officieel van outside oren van een jongen. Waarom mijn karbet wil jij er? Wat is daar de reden van? Volgens mij zeggen ze dat de karbet officieel geen vuurwerk is. Ja, is dat Frank? Dat is op zich ook een goeie niet, hè? Ja, dat is een goeie. Nou, ik weet het verder ook niet, maar... ik zie nog maar die vraag. Net gevolgen van hoor. Ik zie nog maar die vraag. Dat maar één keer hard na, hè? Ja, joh, maar dat wist hoe het jury dat je bent, hè? Ja, dat is weer. Daarom,